de provincie drinkwedstrijd. In elke provincie gaan wij een shotje nemen. Die hoort bij de provincie. En we zijn nu in... Brabant! Dat pompje daar, die twee lijken een beetje op jou. Oh, je bent zo mogelijk een ventje, man. Ik mag jou niet, ik moet jou niet. En ik hoop het. Nee, we gaan niet elkaar nu. Nee, dat gaan we niet. We zijn nu in Brabant. En het leuke aan vandaag is, het is niet alleen dom zuipen. We hebben veel klachten gekregen. Jullie zuipen altijd maar en het is hartstikke dom. We hebben helemaal geen verdieping. Nou, vandaag gaan we ook wat cultuur bijbrengen over de provincie. Ja. We beginnen met Brabant. Ja, dus daar kan het niet. Ah ja! Op welke dag is het herfstvakantie hier in Brabant? Ja, dat gaan we zo doen. Ik vind sowieso onze video's vind ik een hele mooie mix tussen verlichting en verdieping. Verdieping, zeker. Ja, leg je mooi uit. Zullen we misschien ook wat uitleg doen in de voice-over over wat het spel vandaag inderdaad is? Laten we dat doen. In deze shotjes drinkwedstrijd in alle provincies wordt er in elke provincie een typisch lokaal shotje dat past bij die provincie gedronken. In elke provincie krijgen we 1 multiple choice vraag met 3 mogelijke antwoorden. Heb je de vraag goed, mag je een shotje uitdelen. Heb je de vraag fout, moet je zelf een shotje nemen. Heeft iedereen de vraag goed, gebeurt er niks. Maar die kans is vrij klein. Je kennis van alle provincies gaat dus een rol spelen in hoe dronken je vandaag gaat worden. We beginnen in Noord-Brabant, in het prachtige Breda. Voor jullie hier voelt het misschien als vroeg om te drinken, maar de gemiddelde Brabander is zojuist begonnen aan drankje nummer 3. Op het menu staat Schrobbelin. Een kruidenlikeur waarvan de samenstelling al meer dan 50 jaar een goed bewaard familiegeheim is. Eigenlijk zo'n Coca-Cola van Breda. Ja, oké. Die glijdt vast lekker door het keeltje op dit vroege uur. Wat is het meest gedronken pils in Breda? In Breda specifiek. In Breda. Niet in Brabant, maar echt in Breda. Is dat A, Bavaria? Is dat B, Heineken? Of is dat C, Jupiler? Ah man, ik vind het moeilijk, lastig en vervelend. Jongens, antwoorden graag. Okay. Ik heb zelf C. Ik ook C, man. Ik ook C. Oeh, ik heb ook B. A is het zeker niet, man. Bavaria is Bavaria is zeg maar van oost tot Midden-Brabant. West-Brabant is niet meer Bavaria, man. Het is niet Heineken, bro. Het goede antwoord is C. Ja! Yes! Dat betekent dus wel dat jullie sowieso een shotje moeten. Dat wij er alle drie nog even wat aan toevoegen. Yes! Bro, ik vind het koud nog blijven. Ik heb nog nooit gehad, dus ik ben wel benieuwd. Het is ook net 3:10 's ochtends. Ja, dus het kan ook wel. Dit cafeetje gaan we halen, die is om 10:00 open gegaan. Maar laten we eens even goed nadenken, dit is dus belangrijk. We mogen natuurlijk een individueel keuze maken, maar ik geef hem maar op. Ik geef hem maar Roel, want hij zou alle hardige dingen doen. Ja. Ja, maar dan wil ik ook. Ik wil mijn derde drankje, dus dankjewel jongens. Ik hoop wel irritant dat hij dronken is, man. Ja, fucking irritant. Ik geef nog steeds erop. Dit is ook iets, jullie framen wel altijd in video's met dit. En als we dan gewoon gaan zuipen, dan vind je het altijd mooi. Hey, als jullie zelf even die shotjes halen. Nee hoor. Je bent nu al irritant. Nee. Zie, ik heb nog niet eens gedronken. Oh. Ja. Hoeveel doe je uit je asbak? Hoeveel? 1 miljoen. Ze zijn niet klein. Nee, ze zijn geen klein shots. Maar ik vind het wel fijn dat hij ze niet tot een nokkie heeft gedronken. Laat hem je lekker smaken, zou ik zeggen. Lekker. Een beetje van, net zoals die keelsnoepjes. Hoe noem je dat ook alweer? Spetty, precies. Dat zal ik. Dag mevrouw. Ondertussen staat daar een Brie in een pyjamabroek zijn vrienden te bellen. Dat wij hier zitten. Kom erbij, jongen. Weet je wel, ik ook een shotje schommelaar. Daar heb jij voor een jas van. Broer. Harde brakka, vriend. Woon jij hier? Ik woon hier zeker. Heb je wel een schrobbeler op? Nee. Hoezo niet? Jij praat heel netjes voor iemand uit Brabant. Ja. 12. Jij komt niet uit Brabant. Je praat helemaal niet als een Mongool. Ik vind dat je wel ouder overkomt dan 12. Dank je wel. Nou, dat is een compliment, maar... Okay, nou, mevrouw, wilt u een shotje meedoen? Een shotje? Ja. Oh nee, de vorige keer dat ik weg ging. Op welke manier dan mis? Een gangbang. Maar echt geleden. Moet ik ergens voor opletten, want zeg maar, dit is al mijn derde. Ik weet niet hoeveel jij er vorige keer op had. Na 3 ging het mis. God, oh god. Was ook echt schrobbelig. Groepsdruk, maar daar hebben wij nooit last van hoor. Oh. Hey, hij neemt post op het escaleren. Nou, succes. Dankjewel. Ja, die weg. Hij wordt altijd heel irritant als hij gedronken heeft. Ja. Ja, ik ga ook de foto. Okay. Ja. Waarom is het zo'n drempel? Meneer, we zijn even aan het filmen. Ja. Oké, okay, Brabant is afgevinkt en omdat we vandaag... Afgevinkt? Afgevinkt? Ja! Nee! Nee! Alles behalve Eindhoven, dan vind ik het helemaal niet erg. Nee, maar we moeten vandaag natuurlijk superveel rijden en reizen. En daarom hebben we verantwoordelijk gedaan. We hebben deze prachtige bus geregeld met deze nog prachtigere chauffeurs. Hey! Van de McDonald's! Ik wil 10 Doe dat normaal. Ik heb dus net gehoord, er zit hier dus ook een koelkast in deze bus. Hij heeft er wel een biertje voor mij. Hoe heet jullie eigenlijk? Stijn. En ik heet Pascal. Hoe heet jullie? Stijn. Allebei, dat is toevallig. Stijn en Stijn. Dat is helemaal. En hebben jullie ook hobby? Ja. Toeren kan rijden.
Hoe lang is het rijden naar de volgende locatie? Een minuutje of 30 nog. Oh. Oh. Maar waar gaan we eigenlijk heen? Nu gaan we naar Tolen toe. Tolen. Zeeland. Tolen. Weet je wie daar vandaan komt uit Tolen? Nou. Bart Nieuwkoop, de beste rechtsback van de Nederlandelijke velden. Joh, zullen wij gewoon lekker naar de volgende scène gaan? Lijkt me leuk. De volgende scène. Je zou in de huisje zeggen dat we in Willemstad Curaçao staan, maar dat is niet zo. We staan in de prachtige Tolen. Mensen geboren of gewoond hebbend in Tolen. Gewoond hebbend. Bart Nieuwkoop. Nee. Rico Verhoeven. Nee joh. Ja. En die man. Hallo. Kent u Bart Nieuwkoop? Oké, geen probleem. Schöne Tag noch. Je haalt moffen. De vraag die hoort bij Zeeland luidt als volgt. Racing sound. Is dat je ringtoon? Lekker! Zeeland, het huis van de Oosterschelde Kering. Een ordinair tiener Zuidpoort en de Bolus. Op het laatst genoemde zijn de Zeeuwen zo trots dat ze er zelfs een drankje van gemaakt hebben. Bolus liqueur. Wacht even, ik heb die hier. Bolus liqueur? Zo! Lekker broodje de koffie. Bolus liqueur. Weet je nog toen jullie bij de IKEA die beste sap hadden gedronken? Ja. Gaan we ook allemaal bolus liqueur komen. Zo. Weet je wie dit een beetje naar ruikt? Nee. Ja, bonus dus wel. Ja. Ik vind die fles bijzonder goedkoop. Het is een goedkoop flesje. En dat etiket met die theepot. Om het volledig op smaak te krijgen gebruikt men bruine suiker, kaneel en stro. Voor deze provincie luidt de volgende vraag. Een van de belangrijkste momenten van de 80-jarige oorlog was toen de Spanjaarden onder leiding van hertog van Alva het Zeeuwse stadje Den Briele. Ja, de Brie. Verloren aan de watergeuzen. Op welke datum gebeurde dit? Is dat A, 25 december? Staat het op. Is dat B, 1 april? Is dat C, 31 oktober? Tolen, het mooie Tolen. Ik had dus een 7 voor mijn eindexamen geschiedenis. Ik had een 8 voor mijn eindexamen geschiedenis. Ja. Oké, als ik dan had ik een 12 gehad voor mijn eindexamen geschiedenis. Maar kijk, ik doe dus zo. Kijk, dan doe ik zo. B. Ik kan me dus herinneren dat het 1 april was, maar ik gewoon heb opgelet. Okay. Maar het ding is, ik heb dit ook gehad met geschiedenis. Maar ik denk als het 1 april was geweest, had ik het wel onthouden. Het is toch het bekende gezegd, op 1 april verloor Alfa Den Briel. Ik heb C, dus ik heb het waarschijnlijk fout. Ja, ik heb geheel de dag alles fout hebben, ik heb ook C. Ja, hier, hoe weet dat dat zo is? Ja, dat is natuurlijk zo. Dat is natuurlijk zo, ja. Nou, kanus. B, 1 april, ja! Op 1 april verloor Alfa zijn bril. Heb je de vraag goed? Verwen jezelf dan met een lekkere bonus. Dus als je het goed hebt, mag je een bonus halen. Dan gaan we even tolen in. Dan gaan we even tolen in. Ja, goed, dat vind ik leuk. Oh, wacht even, voor mij mag gewoon nog uitdelen natuurlijk. Rob zit al op 3, hè? Die gaat naar 4. Hij geeft hem toch aan Rob. Ja, jij gaf hem net niet aan mij. Dat nee. Vind ik tof, dus ik geef hem aan Rob. Maat, alleen jij hebt nog. Ja, ik geef hem aan Koen, want we moeten het echt leefbaar houden de hele dag in die bus. Oh, irritant bedoel je? Ik moet nu al plassen. Kan in de haven. Oké. Cheerio. Je hebt er zoveel, ze zijn in de bolus vandaag. Maar ik was even Donde Jong. Jezus, man. Zolang Donde Jong niet vlogt, doe ik dit. Don, alsjeblieft. Gio, stop ermee en Don, gaan we door. Met YouTube. Ja. Het snelste krijgt een bonuspunt. Oeh, hij vindt hem wel heel lekker. Het is ik best meevallen, man. Ja. Ik vind dat jij je aanstelt. Normaal doe ik dat. Dus dat vind ik raar. Laten we het even opnieuw doen, de stelling. Oh, dat weet je dat, dat zijn de mensen weer. Dat zijn de mensen gewend. Jij doet precies hetzelfde als dat je altijd doet. Dus weet je dat het gewoon altijd zo harde cap is. Dit is wel goed, zeg je toch? Dat zeg ik net letterlijk. Ik voel het echt geloofwaardig. Ik vind het vies. Je hebt ook zo'n figuurtje. Maar ik merk wel, die drempel van die irritant, die zit ongeveer bij 6 shotjes. Maar ik zie jullie allemaal lachen. Wat ben je aan het doen? Ik plas. We zijn straks over 10 minuten bij een tankstation. Ja, maar ik moest nu. Rodering 2 shotjes en wordt gewoon ASO. Kun je dat over weggaan, want ik wil ook even aftrekken eigenlijk. Maar dat doen we toch met z'n allen in de bus straks? Hoi. Zouden we drie bonussen van je mogen? Jazeker. We zien hier hoe de vleesvulkaan opnieuw toeslaat. Deze keer bestelt hij 3 bolussen en deze gaat hij natuurlijk niet delen met de rest van de Nederlandse bevolking. 5 bolusjes. Oh, 5! Mannen, ik zou zeggen... Oh, kijk. Laat hem eens maken. Lekker zeg. Lekker hoor. Oh, nou, ik weet niet hoe snel ze op moeten duiken, zeg. we komen ook niet elke dag in Tolen, hè? Nee, snap ik ja. Ik moet zeggen dat het mes snijdt aan 2 kanten. Dus ik weet niet of het een goede uitdrukking is, maar jullie worden en bevoordeeld en zwaar benadeeld. Oh, wat? Wauw, man. Wat een fantastische uitspraak. Je drukt je wel lekker uit. Ik ben niet echt goed in feitelijkheden opnoemen. Ik praat liever over gevoel en emotie. Hoe vinden jullie hem? Ja, lekker. Ik vind hem lekker hoor. Ik vind hem ook lekker. Vind je wel best voor zoveel uitmachine in de volgende scène? Ik heb zo'n trek. Ja, pech gehad, vriend. Had je maar goed moeten hebben. Mag ik eten in de volgende scène? Ik ga wat de volgende scène is, ik weet het niet. Wij zijn in
in Schiedam, dat is Zuid-Holland. En we staan hier naast de allerbekendste ketel van alle ketels. Ketel 1 van het Genever-merk Ketel 1. En wat gaan we drinken dan? Ketel 1. Oké. Ik denk een beetje als Mido overlijdt, dat we ongeveer zo'n oven nodig hebben om te kunnen cremeren. Hij heet Ketel 1, want het is de allereerste ketel was die ze hier hadden. Ja, ja. Oké, bedankt voor dit. Het is de oudste ketel van de wereld. Van Nederland. Beetje aandikken. Zuid-Holland. Ik vind het nu al vreselijk irritant hoe hij voorleest. Ik kan niet naar hem luisteren. Bro, als hij ik zeg alleen Zuid-Holland. Ja, nee, ik las het niet eens voor. De manier waarop jij voorleest, vind ik het gewoon. Ik weet niet, ik kan er nooit naar luisteren. Van harte. Jullie hebben de provincie Zuid-Holland bereikt. Deze provincie staat vooral bekend als de geboorteplaats van Ketel 1. Ketel 1 is de oudste jenever van heel de provincie. Van heel de wereld. Dat wordt smullen. Dat stond er niet. Jij kan niet lezen of zo? Nee, maar Laat mij even lekker voorlezen. Ja. De vraag voor deze provincie. Er zijn 5 clubs in het betaald voetbal die in Zuid-Holland spelen. Hoe vaak hebben deze ploegen bij elkaar de Eredivisie gewonnen? Antwoord A is 18, antwoord B is 20 en antwoord C is 24 keer. Hier opgeschreven? Ja. Zullen we het laten zien? Ja. Ik denk 20. Ah, ik baal, want ik denk eigenlijk 24, maar ik heb ook 20 opgeschreven. Ik denk 16, Feyenoord en 2 Sparta. Ik heb, denk ook, man. Ik heb ook... Heeft Feyenoord er maar 16? 16 maar? Ja. Antwoord C! 24 keer. 16 keer Feyenoord. 6 keer Sparta. 6 keer Sparta en 2 keer ADO, maar dat zal dan wel eens FC Den Haag zijn. 6 keer Sparta. Kanis, man. Ja, dit is wel allemaal één maar. Nou, zeg, dan is gewoon een lekkere proeverij. Familierondje. Shot je dit normaal of nip je dit normaal? Oh, nip het, want je geniet ervan. Doe met Vleugel ook altijd. Hoe is het bij jullie, mannen? Goed hoor. We zitten koffie hier, mensen. Dus onze chauffeurs drinken dus koffie. Ik nip hem eerst even, oké? Voor de smaaksensatie. Dat is wel lekker koud. Ja. Als je dat zegt. Nou, we gooien hem achterover. En weg is die. Ketel 1 wordt al 300 jaar lang gedicht. Hoe smaakt het? Die blikken, heerlijk gewoon. Hij smaakt heerlijk koud. Santé. Hoppa. Ketel 1. Omdat hij zo koud is, lijkt het eerst gewoon alsof je... Jezus. 35%. Lekker. Nou, super. Proost, hè? Weet je, dit is jouw drankje. Om dit elke ochtend bij de bruine boterham met de haalslag gewoon even daarnaast te zetten. Met de printer, er doorheen. Als echt alsof je een shotje water heeft. Mensen, wij maken ons echt zorgen om deze gast. Nee, ik drink nooit, alleen moet ik van jullie drinken. Als shotje het raak. Jij neemt zo'n 3 slokjes. Je kan 3 keer genieten. Oh, ik ook. Lekker, ja. Ja, graag toch? Oké. Ketel 1 wordt al 300 jaar lang gedistilleerd in Schiedam. Dit is het lekkerste wat we vandaag gehad hebben. Dat zeg ik echt alleen omdat de hele familie Ketel 1 aan staat te kijken. De familie Ketel 1. Duiken wij de bus in? We duiken de bus in. En we gaan niet allemaal van die gekke hoodies meenemen. Die dingen nemen we allemaal niet mee, hoor. Nee. Hebben jullie eigenlijk een vriendin in Stijn? Een vrouw zelfs. Kan je met dat doekje kan je thuis komen? Ja, dan weet ik hoe dat lukt. Hoe oud ben je dan, Stijn? 26. En nu een vrouw? Erg, hè? Hoe lang al? Ik ken haar al 7 jaar. We zijn een jaartje getrouwd. Oh. Wanneer ben je jaar? Volgende week. Gefeliciteerd alvast. Ja. Ik heb een mooi feestsuitje al gehad. Ja. Hij is net zo rood als jouw kop. Hou een beetje gezellig voor dit, jongens. Hoe lang is het rijden naar de volgende plek? 33 minuten. 33 minuten zo. Dan gaan we naar? Dan gaan we naar Utrecht. Hey! Thuiswedstrijdje. Een beetje. Er staat een of andere Mongool in mijn oor te schreeuwen. Die meneer schrok ook. Die dacht ook van, wat gebeurt hier nou? Ik schaam me kapot. Jeroen, je krijgt heel veel zendtijd en dit is wat je mee doet. Je had ook voor verdieping kunnen zorgen in plaats van voor irritantisme. Op shot al even 12. Ja, laat mij nou maar lekker irritant doen en dan doe jij maar gewoon normaal. Zal ik anders kijken wie er uit Utrecht komen? Ron Jans. En Ron Jans, die trekt die club uit het slijk. 18e plek toen die kwam. We na 13 wedstrijden ongeslagen. Ron Jans, nu staan ze weer in het linkerrandje SC Utrecht. En ik zeg... Ron Jans, niemand was zo'n beest als Ron Jans. Dat is gewoon belangrijk. We staan dus op dit moment in Utrecht. Bij de Domtoren. En er kan natuurlijk maar één drankje bij horen. Die echt... Wat film je nou? Ja, mijn schoenen? Shit, sorry. Er kan natuurlijk maar één drankje bij horen. We kennen het wel. Maar nu is het irritant. Daar kan natuurlijk maar één drankje bij horen. Dat is het Utrechtse domwater. Het heeft een prachtige skyline op de fles staan. Het is licht oranje. Welke smaak het heeft? Misschien gesmolten steen. Ik weet het al, ze hebben allemaal Brabanders gesmolten. Hey. Ja, maar dat is heel domwater krijg je dat. Heerlijke liqueur gemaakt uit de beste rum, vanille, karamel en verse vruchten. Hieruit verkrijgt het volle smaak en eigen karakter specialiteit van Gal en Gal. Ho, geen sponsors in deze kanaal. Provincie nummer 4 alweer, Utrecht. De plek van het mooiste kantoor van Nederland, Bankzitters BV. Niet verklappen dat we hier zitten. Oh nee, nu weten ze de naam van ons bedrijf. Dit is voor jullie allemaal een soort van thuiswedstrijd, dus is de druk hoog om het antwoord goed te hebben. Jullie staan nu op het Domplein met het welbekend fenomeen Domwater. Jullie kennen het natuurlijk, daar kom ik goed mee weg, maar niets is minder waar.
De vraag voor deze provincie, wat is de hemelsbrede afstand van de Dom naar kantoor? A. 1100 meter. Nee, nooit. B. 1600 meter. Nooit. C. 2100 meter. Maar hemelsbreedte, vergis je niet. Want? Ja, weet je. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Hier kan ik niet verder. Ik denk altijd B. Ik denk ook B. Nee. Ik heb dus A. Ja, ik denk dat juist de twist is. Ik denk dat je goed zit. Dat het korter is dan je denkt. Hoe lang loop je naar kantoor? Ja, anderhalf uur. Jij loopt helemaal niet naar kantoor. Dan denk ik, zal ik nog een stap zetten? Ik twijfel er even. Ah, doe ik er nog eentje. Ik heb ook B. Ik heb ook B. Nee! Ja, ik denk oh mijn god, stel het is B, moet Milo 5 shots. Ja, moet Milo 5 shots. Maar het kan toch niet 1100 zijn? Nee, dat denk ik nu ook. Ik heb het opgeschreven en denk ik, wat is dat eigenlijk achterlijk iets? Kom op! Een echte Utrechter, die kent zijn statie. Die weet wat die afstand is. Hemelsbreed, kilometerbreed, kan mij schelen. Ik ben een Utrechter en ik weet dit soort dingen. En weet je wat we doen? Ik ga het spel alweer in balans brengen. Laat me hem maar mat geven. Hoe moet het open? Nee. Dat is hem echt toch? Dit is hem serieus. Doe dat niet. Max Verstappen. Ik wil je niet bij horen. Maar hoe draag je zo'n lelijk jasje en reageer je niet als je wel Max Verstappen roept? Omdat je een zwerver bent die helemaal aan de crack zit, helemaal niks meer kan, zintuigelijk kan waarnemen. Pas nou op jongen, die zwervers moet je niet meer fokken. Hi. Ik ben cool. Sante! Gaat hij weer klein. Dat moet wel overdreven zijn. Oh, gadverdamme, doe je hem niet maar joh. Deze is bijzonder vies man. Nou, dan ben ik hier. Ja, gekke spier natuurlijk. Nee. Het smaakt een beetje naar kwarente en trek. Dat vind ik ook vies trouwens. Oh, ik vind deze misschien wel de minst vieze van de hele dag. Laat het smaken. Ik vind het fijn dat ik een keer een vraag weer vang. Shirt 8, we gaan. Hij komt even binnen. Maar heerlijk. Echt niet. Hij is een soort naweeën. Ja. Dames en heren. Hoppakee, gaat ie. Wat glijdt ze zo lekker naar binnen. Iedereen in de club doet de mijn Surina hebben ze goed. Wie had die eigenaar van Domwater hier met af? Oh. Dit was echt vies. Dit is bier, wie drinkt dit? Het zwaait een motorolie, man. Kruiden, man. Lekker man. Kijk, daar komen ze uit. Carnaval. Helemaal vanuit Brabant hierheen gelopen. Hoi. Hallo. Wat dames. Hey. Oh. Nee, gek. Ja, nee, dat is hey, maar volgens mij zijn jullie op de verkeerde plek. Zullen ze met z'n allen doen? Nee. Wil je mijn basker zien? Nee. Neem maar mee. Mogen jullie hebben? Ik zit drank. Nee, ga jij mee. Oh, nou, nee. Neem jullie lekker een teugje eruit, dames. Gaan we nog met die fles doen? Ja, met zes studenten hebben allemaal schurf. Hebben jullie schurf? Nee. Wat is dat voor een vraag? Check mijn pols, man. Ah! Ja. Mijn aanraken! Ik wil dat niet aanraken. Okay. Gewoon uit fles. Hartje! Oh, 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 oh. Nou, maar jullie lijken echt mietjes, man. We hebben het allemaal te zijn. Ik ben echt geen vuurte haat. Waarom zien jullie er echt zo leuk uit allemaal? Ja, ze hebben installatie van hun huis. Nou, wifi. Ja. Als je nou wifi-problemen hebt, moet je even zeggen, ik ben heel goed met wifi. Je woont niet eens aanraad, maar je hebt geen contact. Klopt, ik ben wifi-monteur. Hey, drink smakelijk, hè? Lekker. En lekker installeren thuis. Doei. Wat is verliefd? Ik ben altijd verliefd. Op welke? Niet de drie. Kom, we gaan naar de bus. Fijn voor de volgende scène. Noord-Holland, Laren, Café de Courier. Daar zijn we dan. Ik heb daar niet gewerkt. Jij hebt hier dus gewerkt? Nee, ik heb hier niet gewerkt. Jij komt hier binnen met die eigenaar. Hey! Ja, jij kwam hier zo binnen en zo. Ja. Familievriend. Mannen, ouders, lang geleden, 6 jaar heb ik bij je gewerkt. Nee, weet je nog, dat was een leuke periode. Hij was goed, hè, toen hij bij je werkte. Nou, stop. Ja. Goed, ik ga de vraag voorlezen. Ik heb trouwens dus eigenlijk nooit beseft dat dit stukje Nederland bij Noord-Holland hoorde. Ik kom hier laatst ook pas achter. Welkom in Noord-Holland. Op het menu voor jullie staat een kopstootje. Een pilsje gemixt met jenever. Het zal toch niet. We hebben niet genoeg jenever gehad. Als je aan een kopstoot denkt, dan denk je natuurlijk aan Zinedine Zidane, die tijdens de WK-finale van 2006 Marco Materazzi een flink kopstootje gaf. Het zou oneerlijk zijn voor Zinedine als de vraag hierom niet over hem zou gaan. Welke van deze voetballers is teamgenoot geweest van Zidane en is geboren in Noord-Holland? A. Frank Verlaat. B. Edwin van der Sar. C. Richard Witsche. Zal ik beginnen? Ja. Hij weet het natuurlijk gewoon. Ik dacht Edwin van der Sar bij Juventus. Ja, dat dacht ik ook. Edwin van der Sar bij Juventus. Helaas, ik heb het dan waarschijnlijk fout. Ik dacht C. Richard Witsche. Ja, ik ook. Want ik dacht van der Sar vind ik te obvious. Het antwoord op de vraag luidt. Ja! Hoppa! Lekker op! Goed jongen! En wij hebben voetbal gestapt. En laat ze maar lullen hier. Ja. Hij vooral die twee hier. Ze weten altijd alles. En dan vragen jullie, bij welke club dan? Geen flauw idee.
Kan dat eigenlijk ook. Maar jij ook, maar dat kan dus niet. Oké, wat de bedoeling van een kopstootje is dus dat je een shotje neemt en daarna dat biertje. Volgens mij is het dus eigenlijk omdat die jenever vaak niet van as is, dat ze dan dus zijn stokje dan snel weggooien. Behalve van ketel 1 natuurlijk. Behalve dat, ja, uiteraard. Ik ga die van mij weggeven aan Nino. Vind ik vriendelijk van je. Ik mag die van mij natuurlijk voor het eerst vandaag ook weggeven. Dus ik vind het een beetje spannend. Ik zag hem net al zo naar dat dienblad kijken van die wilde hij natuurlijk hier gaan uitdelen. En dan denk ik... Uitdelen? Laat ik dat doen aan de man die hier heeft gewerkt. Cool. Nou, wij doen er even twee en doen Matt er eentje. Dit is wel een alpha move. Kijk, Robbe Jans gehaald, dan gaat hem hoog om jullie mee geven. Hij begon bij Groningen, daarna ging hij naar Heerenveen. Daarna een standaard. Het is goed zo. Het is goed zo. Die was pittig. Ja? We gaan door naar de volgende scène. Wij zijn hier in de prachtige Flevopolder. In een groot natuurreservaat. Welke provincie is dat? Dat is de provincie Flevoland. En hier zijn we bij het Otterreservaat. Hey, dan... loop erin! Bro! Loop erin! Holy shit! Kijk, zoogdieren! Oh, kom hier, kom hier! Beest! Kijk, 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 kijk! Dieren! Oh, wat een koude otter! Hij moet eens even naar die andere leiden, man. Naar die kleintjes. Dat vind ik echt zo altijd koude schatten. Waarom heb je zo'n korte glazen mee? Ja, kijk, Flevoland. Dan ga je zoeken wat is nou echt de karakteristiek Flevoland. Ja, ik kan wel een milkshake van de KFC halen, maar dat is natuurlijk niet leuk. Dus, maar toen vond ik het volgende. Amsterdamme. Flevosap. En dan denk je, wat is dat dan? Dat is dus echt prachtig in de Flevopolders gemaakt appelsap. Ja. Een van de allerbekendste dingen heb je allerlei verschillende smaken van appelsap. Is echt de klassieker. Maar ja, dat is natuurlijk niet alcoholisch. We maken er gewoon een mixje van. Jij bent de achterlijke gladiool, ben je. Onderbroeken bij, of wat? Je wil naar school gemaakt. Die exeem knieholt is ook te boven uit. Gaan we nog een beetje raden over dit? Pak even die fles Flevosap. Tering! Flevoland. Het spijt me, ik had jullie hier liever niet heen gestuurd, maar jullie zijn nu in Flevoland. Ik heb niet veel te vermelden over deze plek. Behalve dat de beste prank ooit, vriendin is gevallen van het dak van Snapking, in deze provincie is opgenomen. Femke is gevallen, kill! Femke is gevallen! De vraag voor deze provincie heeft dan ook met deze video te maken. Nou, hoeveel views of zo? Hoe vaak wordt in de 5 minuten en 35 seconden langdurende video het woord kill gezegd? Ja. A 33, B de staggering 8 meer, 41, C 59. En de laagste optie is 33 keer. Kill, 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 kill. Ja, het zijn er al 12. Het kan niet anders dan dat het de meeste is. Ik heb antwoord B. Ik heb ook B, want die hadden we nog niet vaak gehad. Ik dacht ook dat creative gewoon iets pakt en dan eronder naar boven ging zitten. Dus dat het het middelste zou zijn. C. Het goede antwoord is antwoord B. 41 keer. Heerlijk! Oh, wat staat eronder? Mooie prijzen zie ik staan. Oké, okay, je kan winnen. 5 keer een jaar lang gratis Flevosap. Ja! En wat gaan we winnen? Laten we eerst eens alle hopen dat we gewonnen hebben. Flevoland! Flevoland! Verdomme rol, die code klopt niet. Amigo, op Flevoland. Op Flevoland. Op Flevoland. Ik wil even één ding zeggen, jongens, schiet alsjeblieft een beetje op, want het wordt bijna donker. En als het donker is, komen de otters echt in actie. En dan zijn we ons even niet zeker. Ja. Het zijn vleeseters. Miel, geef hem aan jou. Ben ik je dankbaar voor. Miel, geef hem ook aan jou. Oké, top. Je had die stand, toch? Mag ik die nog een keer weten? Rob 9, Koen 4, Roel 5, Milo 4, Mattie 3. Ik ga sowieso al naar 6. Ja, ik zie ook... Oh, ja. Vreselijk is dit. Jij hebt ons genomen. Oh! Ja, maar jou, op jou kan ik bouwen. Is het lekker eigenlijk? Nee. Die wodka is wel lekker, maar dat Flevosap is vreselijk. Wil, je moet hem even aan de andere kant drinken, want deze kant is een beetje vies. Gaat er allemaal poep aan mijn melk? Nee, stond op die trui. Die trui hebben wij cadeau gedaan, man. Wij die trui hebben cadeau gedaan. Ik heb die gekregen van bankzitters. Maar was het van lelijkste item van de winkel komen? Wat is dat voor die? Die achterkant, joh. Wat een stoffige meubilering is dat. Ja, joh. Stel maar, ik zeg maar met je omstroom, ze kunt kopen zo. Met je Michelin trui van Alex. Zie! Ik ben nu niet scherp. Ik ook niet. Ik heb al 3 glazen flesjes op. Prima. Draai om. Nee, ik draai me niet om voor jou, vriend. Ja, maar dan hebben we dat erop. Wat? Een otter? Huh? Een bal naar de University Campus. Bro, je bent 3 keer daar geweest. Wat? University Campus. Ik heb veel geleerd. Je hebt aan je vriendin ontmoeten, dat vind ik wel lief. En jij die van jou? Oh nee. Die deal. En die bus gaat inkakken neer geblazen worden. Oh nee, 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 nee. Want ik weet, hierna gaan we naar Friesland. En ja, dan moet ik op mijn best zijn. We
zijn in Friesland. En Milo, ben je nog blij met de mixjes die je hebt uitgedeeld? Nou, ik moet je zeggen, het flevosap vind ik wel lekker. Maar de vodka ook, dus ja. Ja, het was heerlijk, hè? We hebben een gezellige buskit gehad, maar de andere drie vonden ons helemaal niet meer leuk. Hey, flikker. Friesland, boppen! Hey Milo, je oren zijn net zo rood als haar broek. Die is zelfs zo rood. Zijn oren echt zo rood? Friesland. Brrr. In Friesland drinkt men graag graanjenever. Maar bok maar, oude Friese graanjenever met rokken, tarwe en maïs. Een licht kruidige jenever met verfijnde tonen van zoethout, vanille en een vleugje kruidnagel. Ik heb zelden zoiets goors gehoord. Maar gelukkig hoef ik alleen de vragen te bedenken. De vraag is, typisch Fries is natuurlijk de Elfstedentocht. Onze eigen koning Willy heeft ooit meegedaan aan deze befaamde tocht. Hij deed dit wel onder een andere naam om niet op te vallen. Ja, dat weet ik helemaal niemand. Wat is deze naam? Is het A, W.A. van Buren? B, W.A. van Gele? Of, en dan komt hij jongens, C, W.A. van de Graaf? Het zal toch niet? Oké, ik denk dat het niet van de Graaf is. Ik denk antwoord B. Ik ga met jou mee. Antwoord B, dat is het meest humoristische antwoord. Juist. Ik moet wel. Ik A. Dat deed ook een belletje bij mij enkele, man. Van Buren? Ja, ben jij van Buren? Niemand heeft van de Graaf. Omdat hij winnaar van Oranje heet, toch? Oh. Maar dat zou toch de obvious antwoord zijn? Het goede antwoord is... Ja! Ja, 100%, ik wist het zeker, man. Willem-Alexander, je hebt geen humor van Buren. Dat is echt een kut antwoord. Dat heeft gewoon iemand van de overheid bedacht. Oh, maar die man heeft zelf niks meer te zeggen, zeker. Die man heeft alles te zeggen, zeg maar. Hij schiet alle herten in zijn gracht dood, man. Wil had je hem goed? Ik had een fout. Ja, en aangezien jullie hem willen sparen omdat hij dronken is, ben ik nu de sjaak. Heb ik de meeste irritantste dronk nog steeds? Nee, absoluut niet. Oké, maar we kunnen nu wel Matt gaan geven, maar we weten zeker, Matt is net zo erg. Van Buren. Armin van Buren, hoe krijg je het verzonnen? Oud-Friese graanjenever. Oké, okay. Wat is hier Fries aan? Het komt uit Friesland. Ja, nee, dat snap ik. Normaal heb jij een feitje. Nee, dat wordt toch afgeknipt. Ik heb me helemaal niet verdiept. Normaal lees ik min van tevoren. Een avondje voren ga ik even... Friese glaaienlever. Ik zal hem eens even proeven. Ik proef hem vast voor jou, Miel. Dit is nog 50 keer viezer dan die Keto 1. You know. Oh, maar dit is niet de nasse. Oh. Die, dat mannetje van die kaartjes, ik weet niet hoe hij heet. Max Stijn. Je hebt een bijzonder vieze shotje uitgekozen, jongen. Die jongen met een lang hoofd en een stoffige broek, zwaar in de reden. Neem even een shotje. En jij is ook de ruzie. Met je Amsterdamse kutkapsel. Jij met je Amster... Jaap Sam. Mima af, hè? Hebben we normaal doen, man? You know. Mijn shotje gaat naar... Wie zei dat? Wat heb jij voor helm op? Bio, dat was echt een uitstekende comeback. Neem mijn shotje even voor jou. Het is hartig. En wat zou zoet nemen? Krijg ik hem echt voor jou? Ja, ik krijg hem voor mij. Ik had dus een probleem, want ik dacht, jij bent nu al dronken en irritant, hij wordt dronken en irritant, dus ik kan hem beter aan jou geven. Maar aangezien Roel het al heeft gedaan, ga ik dat echt niet doen. Dus sorry man, maar hij is echt voor jou. Nee, maar gelukkig smaakt het hartstikke prima, lekker zoet. Maatje. You know. Maar dit is niet de beuk, man. Dit is ook smerig. Het laatste shotje, Koenen, wie gaat die? Stel het me. Teen, papier, kaas, hij is familie. Ik ga even een frietje halen. Nee, Mio, kom. Eens drinken dan friet. Nee, friet! Die door is zelf ras 18, je staat echt in de houding om je in elkaar te staan. Hey, groen! Hey, groen! Ik wil friet hebben! Dit slik maar van mijn ouders. Je slik maar van je ouders? Ja. Oké. Okay. Nou, ik geef dit een 10 plus. Ja, zo is! Waarom heb jij zo'n rode broek aan? En daar is hij. Wat zie ik in de jongens? 3, 2, 1. Die Friese tyfus jeugd. En dit is ook bankzitters, hè? Rennen voor je leven. We werden bedreigd door 10 boze Friesers. Ze wilden Milo uitkleden. Ze dachten, die trui van Milo, dat kan niet. Dat het ongeheim moeten we niet in de provincie. Dat doen we maar lekker in de Randstad met je stoffige kuttrui. Hier, snel! Dames en heren, jongens en meisjes, we zijn Ameland in Groningen. Nee, ja, Ameland ligt in Friesland. Oh, Ameland ligt in Friesland. Wij zijn in Groningen, we zijn in het prachtige Leek. Kijk even om je heen. En jongens, vergeet ook niet een beetje te genieten. Vandaag zijn we in het Groningse Leek. Ja, daar gaat u niks aan. Daar gaat u niks aan. Daar gaat u niks aan. Dat is een flikker dat is speciaal, maar daar gaat u in principe niks aan. Och, nee jong, hou op. Hier komt Anton dus vandaan, jongens. Hoe was nou die naam vandaan komen? Leek. Ja, daar gaat u niks aan. Doen we de volgende vraag? Ja. Waar staan die borden? Ik word er. Waar zijn die borden? Nou, misschien spreek ik het niet goed uit, maar de vraag is terecht. Ik spreek het verkeerd uit, tuurlijk, leuk, maar de feilen kloppen. Die borden zijn vergeten. De feilen kloppen. Ja, leuk, ik verspreek het. Zullen we daarvoor gaan staan? Want ik vind dat meer herkenbaarder dan gewoon zo'n lege zwarte ruimte. Oh ja, dat is echt dat is typisch leuk. Maar voordat we verder gaan met het spel, willen we nog even Milo filmen. Die doet alsof hij het interessant vindt wat hier in Leek gebeurt. Ik vind het interessant. U bent op landgoed Nienoord, dat in 1950 door de gemeente Leek werd aangekocht door de erven van Pashuis.
Het is interessant. Groningen. Het oh zo mooie Groningen. Hier gaan jullie lekker met z'n allen aan de fladderrak. Met haar citroensmaak en eigenzinnig karakter. Is fladderrak praktisch gezien de limoncello van het noorden. Ik moet zeggen, ik had niet gedacht dat dit een citroensmaak zou hebben. Ik dacht dat dit een meer dropperig, sambiakkerig tintje zou hebben. Oké. Okay. Dit is toch weer die verdieping die jij weer aanbrengt in de video. Dankjewel. Abonneer voor meer verdieping op mijn eigen kanaal. Want dan halen we niet ingehaald de bank zitten. Dus wat te weinig verdieping heeft. Meer inhoud op Nederlands YouTube gebied. Fladderrak. Dat is... Ja. Bovendien zijn jullie nu in Leek, de hometown van de grootste icoon van de provincie, Anton. Wat was de eerste video die hij editte voor het bankzitterskanaal? Kanus voor bankzitterskanaal. A. De bankzitters gaan gymmen, niet te verwarren met gymmen. B. Wie kent Mattie het beste? C. Bankzitters. Niks. Oeh. Niet kijken, vrienden. Zelf niet kijken, man, begon. In 3, 2, 1. Ik heb altijd A. Ik heb C. Ik heb ook A. Ik heb ook A. Volgens mij heeft hij dat tegen mij gezegd. Ik weet vrij zeker dat A geëdit is door Wimpy. Is niks de eerste video die hij editte? Volgens mij op die wel vakantie? Dat... Ja. Ik weet niks is één van zijn eerste, toch? Hij heeft niks zeker geëdit en die quizjes is erna niks. Dus die kan het sowieso niet zijn. Maar geloof het is. Bang, dit is niks! Yeah! En ik ken mijn eigen kanaal wel. Hoe kunnen jullie het nou goed hebben? Misschien wel de raarste combinatie van mensen die het goed hebben. Meer gewoon echt elke combinatie met Rob. Hoezo? Anton is mijn vriend. Oké. Okay. Ik luister wel naar hem als hij het zegt. Dat jij zo'n onaardige tegen hebt. Oh. Ik antwoord hier nou eens op. Ik ga jullie uit elkaar halen. Dit soort dingen. Hou me tegen, Roem. Die man heeft ons alles gebracht. We hebben alles aan hem te danken. Typisch Brabant. We hebben allemaal gedronken. We moeten nog heel veel provincies af met z'n allen. Laten we het gezellig houden. Hoeveel dan? Nog 5. Het ruikt hier bizar citroenig naar wc ontstoppen, man. Zo. En limoncello van Noorden. Groningen Genever Stokerij is gevestigd in de Graanrepubliek. Er staat hier eigenlijk helemaal niks op. Nou, zuipen dan. Oh ja, best wel lekker weer. Jij kan eigenlijk helemaal niet shotten, Miel, kom ik nu achter. Maar even, hoe smaakt die? Decent. Ja, als in, het is niet heel vies, maar ook niet lekker. Omdat jij hem zo decent vindt, krijg je die van mij nog een. Dankjewel, jongen. Ik geef hem aan jou. Ik wil hem dus ook aan Koen geven. Eén ding weet ik zeker, ik ga hem echt niet aan Miel geven, want dan gaan we echt niet doen. Of wil jij hem graag? Nee, liever niet. Oh, nu? Nee. Nou, dan ga ik dat niet doen. Hij staat net in die bel te bakken pissen. Ja, dat heb je niet doorgaan, ik wil even dood. Wie gaat die? Nou ja, ik blijf bij mijn eerste keus, dus ik ga voor Koen. Oei, dit kan ik even niet hebben, merk ik. Er geniet boven Groningen. Jawel, allemaal eilanden, Noorwegen. Dat doe jij altijd, dit. Ja, dat heb ik al vaak tegen gezegd. En nu staat de microfoon en jij doet dat. Ja, ik denk dat jij stinkt. Dat hij dan moet koken als een... Laat me even die geur inhaleren. Denk ik van, verdamme, wat een geur! Die vieze, tieve geur van jouw dode lichaam. Nee, zeg maar. Even een laatste shortje. Nee. Op naar de volgende provincie. Wil je even genieten van de omgeving weer hier? Ja, maar er is een heel goed kasteel, hè? Kasteel Nienoord. E-park Nienoord of museum? Zeg maar de kerk. We are the children. We are the ones to make a brighter day. So let's start giving. Damn it! And it's time to lend a hand to life. Oh, laatste stuk. You and me. Goed, we gaan naar de kerk. Kerk? Nee, familiepark. Dit is nou typisch zo'n situatie van als ik dit had voorbereid en mensen hier had meegenomen, dan zou niemand meegaan. En dan waren we nooit geweest. Dan waren we die bus, oh ja, zullen we naar het kasteel gaan? Nee, dan gaan we weer naar de bus. Hadden jullie dit nooit gezien? Kijk, het is maar goed dat Milo dit heeft voorbereid. Onze editor, Anton Bos, komt uit Leek. Wij gaan naar het enige toeristische attractie. Ja, je weet niet welke video die hij als eerste heeft geëdit. Jongens, ik krijg net een leuk feitje door van Roel. Anton's eerste video was dus niks. En dat is ook de best bekende. Dit ga ik redden. Huis vast. Doe even normaal. Hij gaat nu kukkelen. Je gaat oprecht, je gaat eens Joesu redden, toch? Nee, die hoek is moeilijk, man. Die hoek is onmogelijk, maar die nu komt. Die kan je oprecht halen. Makkelijk. Doe even van binnenuit open. Ik hoop echt dat er een K9 door nu uit dat hok komt en die helemaal verslindt, jongen. Hoe kom je terug? Ja. Ja, komt hij nu mee? Ja, ik zei het al nu al. Boys, I see you on the side. Sing with me, sing for me. Hallo? Ik kom in peace. Het is hier helemaal verlaten, man. Jawel, er is hier vast wel wat. Even een souvenirtje. Souvenirtje zoeken. Oké. Boys, boys, dit is oprecht gewoon mijn legacy in bankzitters veiliggesteld. Stel het veilig aan, alsjeblieft. Als ik de overige provincies niet haal. Ik heb hier beauty. Een kaartje. En nu... Help! Niet doen, houd je op. Diefjes ding.
Niel, val even. Nee, je dikke moeder. Je shirt wordt er niet lelijk op, denk ik. Je shirt wordt er niet lelijk op, hé. Je kiep is moeder wang. Hop, waar zijn we dan? Typisch ding, man. Nou, nah. Zit niet in zijn kaas? Zit niet in zijn kaas in, man? Ik neem hem mee. Meppel, laat je likken. We zijn in Meppel en dat ligt in Drenthe. Nee, joh! Wat een goed shirt heb jij aan! Dilletje binnen! Juist! Ja! Maar dit is ongelooflijk! Broeder! En die broer! En laat! Wil jij met mij alsjeblieft meedenken? Wij moeten allemaal een vraag beantwoorden over de provincie Drenthe. Jij komt hier vandaan, toch, neem ik aan? Nee. Mijn vriendin woont hier. Je hebt een zuigzoen. Hij heeft een zuigzoen. Vriendin! Hij heeft een zuigzoen. Ik heb helemaal niks. Vriendin! Vriendin! Broederinnetje! Die bril. Wij zijn nu 10 tegen hun. Wij moeten een vraag beantwoorden. A, B, C. Lees je vraag voor. Oké, Drenthe. Welkom in Drenthe. Deze provincie staat bekend als de provincie van de hunebedden. Op het menu staat hierom nu ook de hunebedbouwers koffie... Moet dat nu? Op het menu dus hierom nu ook de hunebedbouwers koffielikeur. Wat een creatieve naam. Nu luidt de vraag, wat was de rapnaam van Royce en Drenthe? Oh. A. MC Rolls Royston. B. Royston Rhymes. C. Roya Two Faces. Kijk maar even, daar is de Drentse heerlijkheid. Hunebedbouwer slokje. Mijn probleem is nu, ik weet dit. Maar het gaat erom, ik mag dus nu niet antwoorden. Omdat ik hun heb gevraagd, mag ik dus nu niet antwoorden. Als in wie heeft dat verzonnen? Je moet er heel vertrouwen, Miel. Ik geef jou de pen. Ik loop even weg. Oké, de antwoorden. Ik doe antwoord C. Ik ga mee. Ik ga ook mee. Ik ga ook mee met antwoord C. Miel, wat denk jij? Natuurlijk is het B van je begon! B, de C. C bedoel ik! Maar Miel, je moet nu 5 shotjes. Oh. Nee, maar hoe weet je niet met 3 man wat een mooie toefeest is? Ik kom hier niet uit de buurt. Maar dat is ik heb een beetje spijt dat ik niet ook B heb ingevuld, want hij moet nu 5 shots. Maar wacht even vriend, als ik niet deze halve garen heb, dan vul ik ook gewoon C. Ja, maar ja. Halve garen, hij heeft een minus shirt. Ik wil nog wel even benadrukken. Maar dit is een Drentse heerlijkheid, hunebedbouwer slokje. Komt jongens, geweldig. Die bril. Ik heb het niet op mezelf. Wat vinden jullie van Miel's broek? Oh, normaal doe jij met je baard. Oh, dit is wel, hè? Stoffige kutruim. Ik snap dat je me bedekt hebt nu. Stoffige kutjas. Diarreejas. Dus ja, ik heb één vraag. Wat zijn die? Werkschoenen. Ik heb gewerkt vandaag. Heb jij gewerkt met dat shirtje? Vrachtwerk. Juist! Kijk. Heb jij gewerkt met dat shirtje? Ja. Wij moeten jullie eens moeten. Eentje dan. Jullie mogen ook twee. Nee, we zijn er al een paar oplossen. Ik heb er nog één. Ja, lekker. Helemaal top. Ben je in de horeca? Willen wij ook meedoen? Ja. Normaal gebeurt dat. Stap deze op tafel, lieve Limoncello en water. Roya Two Face, hoe weet je dat niet? Dankjewel. Roya Two Face, man, hoe weet je dat niet? Achterlijk hond. Ik schaam me kapot voor Drenthe. Jongens, ik vond het uitermate leuk om even in Meppel geweest te zijn, maar dat het maar 10 minuten duurde, vond ik ook weer prima. Het was 10 goede minuten. Ja, 10 leuke minuten in Meppel. Hé, maar je broek is wel vies. Echt? Ah joh, misschien kan ik nog een keertje wassen. De kleur is er toch al uit. Op een gegeven moment wordt die doorzicht. Vanaf welk punt doe je bij de witte was? Die bril! Maar neem dan lenzen. Ja, toch? Maar hoe loop jij erbij? Kijk, met je Amsterdamse gunkapsel. In Drenthe, fucken we je erop! Maar iemand nog hobby's? Oké, wat is volgens jullie de zin van het leven? Nou, jij hebt net aan ons 50 minuten lang gezegd dat je eigenlijk jezelf wil laten invriezen. omdat je denkt dat je over 500 jaar dan levend eruit komt. Jullie hebben geen verdieping, jullie blijven alleen maar oppervlakkig. Mijn verdieping is, ik wil testen wat er maximaal uit het leven haalbaar is. En dat is, welk gebied, hoe zwaar je kan worden. Hoeveel stoffen, hoe vaak je die broek kan wassen. Precies. Jij denkt, Yuzu, dat hoe je een kroket invriest, dat je een mens zo ook kan invriezen. Nee, ik geloof best dat jij een lichaam hebt, wat op dat moment nog redelijk actieve vorm ingevoerd wordt, dat daar over 3000 jaar een techniek voor is om dat lichaam een leven te geven. Mocht jullie nou geïnteresseerd zijn naar het hele gesprek, we uploaden hem even op Bandjes Extra, kun je gewoon integraal helemaal terug luisteren. Ik geloof best dat het ooit kan.
We staan hier voor een prachtige plek, namelijk de Libreien. Ik kom hier dus regelmatig. Dus even iets anders. Is dit het gebouw waar jij het laatst ook over had? Want jij zei laatst tegen mij, soms als ik wakker word, soms loop ik naar de spiegel en dan kijk ik er een uur naar. Ja, wat wil jij nou? Dat heb jij toch gezegd? Heb ik ook gehoord. Zal ik de vraag voorlezen? Welke provincie zijn we? Overijssel. Juist. De vraag luidt. Welkom in Overijssel. De laatste loodjes van de dag zijn nu van start gegaan. Jullie staan nu buiten de Libreien. Ik weet wat jullie denken. Dat wordt smullen. Fout. Jullie zijn er alleen om even Twents kuiernat naar achteren tikken. Kuiernat is een traditioneel Twents gedestilleerd drankje met 30% alcohol. We zijn toch niet in Twente? Overijssel is Twente, blijkbaar. Ja, nu beginnen de dingen met elkaar geraad die er ergens over gaat. De vraag. In Twente zijn ze niet vies van een paar gekke uitspraken. Zo zeggen ze bijvoorbeeld, ik pak de paling in. Wat wordt er bedoeld met deze uitspraak? A. Ik ga deze dame mee naar huis nemen. B. Ik ga zelf naar huis. C. Ik ga deze informatie met niemand delen. Ik pak de paling in, dat hebben ze, de Dean en Russo, in dat making-of nummer. Ik denk ook, ik ga naar huis. Als het goed is, klopt het, want dat is in ieder geval wat de Dean zei in die making-of video met Russo. Ik dacht voor de hoek de eerste zin, ik pak de paling in. Ja, dat zeg je dus als je naar huis gaat, dan zeg je ik pak de paling in. Dat meen je niet. Het antwoord is... Het is heel klein. Nee, dat wordt niet gedronken. Zou ik even mogen kijken hoe dit eruit ziet? Kennen jullie Koen van Hees? Vraag even binnen of ze Koen van Hees kennen. Nee, maar ik ben mensen schuw. Ik kan nog even binnen vragen of ze even Koen van Hees kennen. Hij gaat. Hey, goeiedag. Ik heb een vraagje. Hebben jullie een reservering staan onder Koen van Heest? Hij schijnt hier veel te komen. Oké, dan ga ik hem even bellen. Is er nog nooit geweest? Ja. Staat niet in het systeem. Ja, hoe heet diegene die er werkt? Je hebt morgen geen werk meer. Nee, ik ben eigenlijk wel benieuwd hoe zo'n Twents kuiernatje smaakt. Ja, ik ook wel. We gaan er eentje nemen, dat is het spel. Zullen we allemaal één nemen? Nee, echt niet. Het is meer voor de mensen thuis. Niemand van ons kan nu vertellen hoe het smaakt. Kun je een cameraman vragen? Ja. Echt even puur educatief. Hoe smaakt een Twentse kuiernat? Dit is geniaal, jongens. Hey, hallo, je moet nog werken, dus even rustig aan. Lekker. Ja, lekker gewoon. Waar smaakt het naar? Ja, gewoon romig. Romig. Je hebt hem weer lekker, hoor, maatje. Zie, ik loop het. Trouwens, dames, hij is bezet. Dus rustig aan. Je hand is een boven. Wat doe jij? Wat ben je al zo'n achterlijke idioot te filmen? Oh, hier moet hij. Yo mensen, vandaag ben ik weer bij de Libreien. Zoals jullie weten kom ik hier wel vaker. Het is hier super gezellig en je kan ook lekker eten. Ik wil je bedanken voor het kijken naar deze vlog. We gaan nu door. Even een reserveringje maken. De chauffeur heeft gewoon een reservering. Ja, ik ben er klaar mee. Ik ga lekker een hotelletje nemen. Als je dit ziet, dan vraag je je vast af, wow, waar zijn jullie? Nou, natuurlijk in Nijmegen, want hier hebben ze Nijmegen Gym. Hey, heb je het trouwens al gezien? Jij staat op het PSV-story. Heb je gezien? Ze hebben jou op de PSV-story gezet. Let op. Voor mij is dit misschien wel de mooiste plek op aarde. Ben je een fan? Het is allemaal leuk met die gasten, maar die kunnen een flinke claim verwachten. Maar waarom zou ik het niet striken? Omdat ik je vriend ben. Hey, wat heb jij er nou mee te maken? Man? Provincie nummer 11 van de dag, Gelderland. Jullie zijn er nu echt bijna, mannen. Momenteel zijn jullie in Nijmegen, waar je de enige Nederlandse gin zult vinden. Nijmegen Gin. Ik zal niet weer een lulverhaal ophangen, want jullie willen vast snel door. En ik heb ook niks over Gelderland te melden. Vraag, stel. Lekker makkelijk. Er kunnen 15.000 mensen in de Ziggo Dome en iedere Gelderlander wil naar de show van de grootste boyband van Nederland. Hoeveel shows moet deze volkomen denkbeeldige boyband houden om alle Gelderlanders van een show te kunnen voorzien? Is dat A, 74? Oh jezus, ik zat er veel meer. Is dat B, 102? Is dat C, 141? Oké. Okay. Ik heb B. Ik ging voor C, dat is de 2 miljoen optie. C. Kut. Zoveel? B. Ja, ik dacht ook ongeveer 1,5 miljoen mensen, dus ik ben ook voor B gegaan. Ik hoop echt met een A. Het antwoord op de vraag. Hoe vaak was Gelderland in de Ziggo Dome? Is... Kut! Man. Nee! 1 miljoen! Ik vind dit echt bijzonder goor. Dit is een ranzigheid. Zal ik eerst? Hoe kan dit zo vies zijn? Helemaal kippenvel, helemaal lichaam. En dan komt Milo die glijdt weer naar binnen. Hé, jij moet een keer een shotje nemen vandaag, hè? Ik ben helemaal nat. Bro, dit is niet goed. Oh. Aan wie ga je hem geven? Ja, ik dacht eigenlijk, misschien als ik het goed heb, ga ik dan nu een keer voor Matt. Want ja, ik moet hem nog terugpakken voor de pubgolf. Maar die van mij gaat naar Milo. Ja, maar wacht, maar even. Voor wie doe je dit nou? Wie doe je hier nou plezier mee? Ik wil gewoon kijken wat er gebeurt. Voor mij is het een soort sociaal experiment. Ik ga kijken wat er gebeurt en neem ik nog een shotje, dan word ik nog meer bezopen. Ja, leuk.
de tweede gaat er altijd lekkerder in dan de eerste. Laten we het met z'n allen leefbaar houden in de bus. Ik geef maar op. Ik heb me vandaag laten zien dat ik en goed tegen alcohol kan en helemaal niet irritant word als ik veel gedronken heb. Dat was provincie nummer 11. Op naar Vlaanderen! Vandaag doen wij in 12 provincies een drinkwedstrijd. En we zijn bij provincie 12. Glemmer! Glemmer, passen ze daarvoor! Glemmer, passen we daarvoor! Top! Dit is het Oda Park. Dit is bekend als het een van de grootste spaceparken van Nederland. Daar hangt iets, man, daar in de verte. Bro, donderstraal aan eind, Tom, man. Wat heb je er iets voorbereid? Dit is iets leuks. Nee, bro. Dit is allemaal tanto rare shit, man. Dat is gewoon een ding. Oh ja, daar hangen kabouters in de boom. Rennen. Daar hangen kabouters in de boom. Die groen gaat ook weer wegrennen. Wat is dit? Hoe zeg ik hier van? Bro, dit is niet waar. Ja, maar waar is Ron nou? Hij is naar rechts. Hij is naar rechts. Hiervoor is een skelet en daarachter een sneeuwpop. Is het niet waar? Een skelet? Je zat gewoon een tante groot skelet. Bro, het is eng omdat hij dat licht erachter heeft, man. Nee, dat is niet Roel. Dat is niet Roel. Dat was niet Roel. Dat kan eigenlijk niet Roel zo. Nino, je hebt niet geloven, want het is echt een space boss. Waar is Roel, jongens? Even serieus, waar is Roel? Ik vind het niet lauw meer. Dit kan Roel zijn. Oh bro, dit is niet normaal, maar dit hele bos is gewoon één rare space. Wat een ranzaap, joh. Echt Roel, zo zie jij er dus ook uit. Moet je in de spiegel kijken. Hier onder de kabouter is het tijd voor onze laatste vraag. Goed nieuws en slecht nieuws. Het goede nieuws is dat dit de laatste provincie is. Het slechte nieuws is dat het helaas Limburg is. Ik ben trots om te zien dat jullie het tot hier hebben gehaald. Limburg is de provincie waar jullie menselijk belachelijk maken. En Koen volgens velen op een Michelin-mannetje leek. Als laatste drankje staat Els Lavera op het menu. Els Lavera is een kruidenbitter met 35% alcohol. Geniet van je laatste mogelijke drankje. In welke Limburgse stad is Geert Wilders geboren? Is dat A, Venray, B, Roermond of C, Venlo? Venlo, de vierde windvogel! Ik denk dat het is Venlo. Naar mijn weten is het vrij zeker Venlo. Volgens mij ook Venlo, ja. Wat heb jij? Ik heb iets anders. Je hebt iets anders? Het is zeker niet Roermond. Oké, dat heb ik wel. Ik heb ook Roermond. Wat een goede antwoord is namelijk, natuurlijk, Venlo! Hé, laten we proosten, vriend. We nemen hem een keer samen. En Jor is Jor! Zo'n spaceball met een rondbril nog steeds. Dit is bij far het allersmerigste van de... Eén theelepel witte bastardsuiker. Oh wacht, dat is iets wat je ermee kan maken. Nee, hey, Miel, ik geef hem aan jou. Wat? Ja, we kunnen ze ook alle drie aan jou geven. Koen kies mij. Dat vind ik, dat vind ik tof van hem. Ja, maar anders moet je drie keer opkiezen. Wel op, maar het is weer van een niveau. Rob, aan wie geef jij een shot? Aan Rob of aan Milo? Milo. Dit vind ik tof van je. Ik vind het helemaal niet leuk. Oh nee, dit is zo tijd. Oh jongen. Ik zou natuurlijk Milo kunnen kiezen, maar we moeten op hem terug in de bus. En ook jij bent voorstander van dat ik jou kies, toch? Ja, maar ik had wel verwacht dat je toch voor hem zou gaan. Oké, dan kies ik voor Milo. Nee, ik pak hem wel. Nee, ik kies Rob. Haar is het wel mooi. Zoek jij dan met je Amsterdamse sniet? Zoek jij dan? Wat ik wil afspreken, jongens. Het is nu twee keer zo, ik doe het als dit. Dit is het alle... Ja, pardon. Nee, maar... Rob gaat nu het laatste shotje nemen. Vergeet vooral niet te abonneren, trouwens. We hebben bijna 1 miljoen abonnees, eerder dan Matty. Hoppa! Nou, we krijgen! Ja, joh! Als een zeker Michael Jackson met een hoedje doen, zingen. Top of winst, bedankt voor het kijken. Abonneer en tot de volgende keer. Doei!